Hey, leuk dat je kijkt. Mijn naam is Michel en dit is Met een Zachte G. Seizoen 3 van Met een Zachte G zit er alweer bijna op. En dus is het tijd om terug te kijken naar enkele hoogtepunten die we afgelopen seizoen hebben meegemaakt. Welkom bij de compilatiespecial. En om maar gelijk met de pannenkoek in huis te vallen, vraag ik me af of jullie het je nog kunnen herinneren hoe Lieke en Nienke overheerlijke pannenkoeken hebben gebakken. Het ging als volgt. Wij zijn vandaag te gast bij het Pannenkoekenparadijs hier in Reeshof. Tussen 22 maart is het namelijk Nationale Pannenkoekendag. Mm. En wij willen eigenlijk wel weten hoe je nou de beste pannenkoek bakt. Ja, en wie dat natuurlijk het beste kan doen van ons twee. Jazeker. Dus daar gaan we een wedstrijdje van maken. We gaan het zien. Let's go. Oké. Okay. We zitten hier met Jeroen, de bedrijfsleider van het Pannenkoekenparadijs. En wij vroegen ons af, is nou altijd al je droom geweest om bij een pannenkoekenbedrijf te werken? Droom is een groot woord, maar toen ik nog studeerde op de hotelschool, toen was mijn afstudeerproject wel een pannenkoekhuis. Oh, echt waar? Dus dat is precies, wel, precies ja. Op je plek gevallen. Uiteindelijk valt alles op zijn plek. Oh, super. Ja. Hey, hoe lang zitten jullie hier eigenlijk al in Reeshof? Wij zitten hier vanaf april 2018, dus nog net geen jaar. Recent, ja. Oké. Dus we gaan bijna ons eerste jaar lustrum vieren. Echt waar? Ja. En wat is nou eigenlijk uw favoriete pannenkoek? Mijn favoriete pannenkoek is de apfelstrudel. Echt waar? Ja, lekker zoet met vanillesaus en die ziet er ook wel mooi uit. Ja? Nou, dan ga ik die zo maken, denk ik. Ja, echt waar? Ja, nu ben ik heel benieuwd. Dat is goed. Ja? Dat is een mooie uitdaging. Okay. Heb je nog tips voor ons? Ja, de pan moet sowieso goed heet zijn. Oh, oké. Okay. Dat is wel... Dat is een hele goeie. Olie gebruiken als boter. Oké. Okay. Okay. En de pan eigenlijk geheel insmeren met olie. Okay. En dan de slag... Heel mooi verdelen over heel de pan. Dus dat die overal net zo dik is. Ja. Super, daar gaan we iets mee doen. En dan gaan we lekker bakken. Nou, ik hoorde dat jij de appelstrudel gaat maken. Dat is het plan. En wat ga ik doen dan? Jij wat mag ga ik maken? De best verkochte maken. De best verkochte? Van het boek Reeshof. De Reeshof. Ja, tuurlijk. Dat kon ook niet anders. De Reeshof. Ja. Maar... Dus. Ja, hoe maken we die? Ja. De Reeshof is eerst de spek. Die gaan we eerst bakken. Ja. Daar doen we appel op en ui. Ja. Dan pas het beslag. Dan pas het beslag. En dan gaat er prei overheen en kaas. Oké. Okay. Dan gaan we kaas, bakken. Kaas, heel belangrijk. Kaas, heel belangrijk. Heel belangrijk. En als garnering doen we nog kaneelsuiker overheen, maar dat doen we bij de afwerking. Oeh, dat is wel lekker. Ja, strudel is daarentegen een hele andere. Het is een zoete pannenkoek. Ja. Daar gaat eerst het beslag in. Dan gaat er vanillesaus over het beslag. Ja. Dan de appel en de rozijnen. Die laten we bakken. En dan gaan we hem vouwen, zodat we de strudel krijgen. En dan lekker veel poedersuiker, kaneelsuiker. Okay. Maar het klinkt goed. En dan het maken we hem af met een bolletje ijzer en slagroom. Kijk, ik heb de goede uitgekozen. Nu afwerken, weet jij nog welke stappen? Ja, voor mij was het heel simpel. Ik had alleen suiker. Oké, ik weet nog wel. Dat komt goed. Super. En wie vond nou de Reeshof-pannenkoek lekker? Handjes omhoog. 1, 2, 3, 4, 5. Oh jee. En de strudelpannenkoek, zijn er ook nog stemmen voor? Ja, die vond ik ook lekker. Ook fijn. Ja. Gelijkstand.
Dus, van het testpanel hebben we allebei 5 punten gekregen. Mm-hmm. Betekent dat niemand het beter heeft gedaan? Nee. Maar hartstikke goed gedaan, ja, toch? Ja, dat zeker. En we weten nu wel hoe je eigenlijk de beste pannenkoek bakt. Mm-hmm. Heel belangrijk, zorg dat je je pan heel goed invet. Daarbij zorg dat je in 1 keer schenkt en dat je heel de pan vult. En zorg dat je een warm genoeg pan hebt. En dan wordt het helemaal perfect. Nou, met jouw tips weet iedereen hoe je de beste pannenkoek gaat maken op pannenkoekendag. Dus dan gaan we terug naar de studio. Bon appétit, baby. Appetite for seduction. Fresh at the oven. Melting your mouth, kinda loving. Bon appétit, baby. Ik heb begrepen dat beide dames na het maken van dit item een stuk regelmatiger pannenkoeken zijn gaan eten. En terecht, volgende keer eet ik mee. Dan over naar het volgende. Een onderdeel waar we de Tilburgse kennis op verschillende manieren testen. En deze keer was het onderwerp het Koningshuis. Hoi, vandaag staan we bij het Paleis Raadhuis in Tilburg. Midden in het centrum staat het. En nu zit er een gedeelte van de gemeente in, maar ooit was het een echt heus paleis. En de eerste steen daarvan is gelegd in 1847, een hele tijd geleden, maar... Door wie? De eerste steen is gelegd door koning Willem II, die hier achter me staat. Hij was net zo dol op Tilburg als wij en daarom heeft hij er een paleis laten bouwen. Koning Willem II is natuurlijk de voorvader van koning Willem-Alexander en daarmee lid van het koninklijk huis. En dat is precies waar we het vandaag over gaan hebben. Vandaag gaan we kijken wat de Tilburger weet over het koningshuis. Ik ben benieuwd, we gaan het vragen. Goedemiddag. Goedemiddag. Wat weet u al van het koningshuis? Ja, we weten van het Koningshuis eigenlijk alles. Ja, bent u een beetje een kenner? Ja. Ja, zou ik u dat wel zeggen? Wat zeg je? Kunt u het zo wel stellen dat u veel kennis heeft? Ja, dat kunnen we wel stellen. Helemaal goed, nou gaat dit helemaal goed komen. Eerste vraag, weet u wie dit is? Ja, dat is prinses Irene. Ik heb echt geen idee, nee, sorry. Er komt geen naam in je op? Nee. Nee. Nou, dit is prinses Irene. Oké. Okay. Koningin... Wilhelmina? Nee, die is al van een heel tijdje terug. Oké, Juliana dan in dat geval? Ook vast niet? Nee, die is ook een tijdje terug. Dit is prinses Irene. Ah, oké. Okay. Ik wist van dat geen Beatrix was in ieder geval, dus dat is wel goed. Dat is wel één. Dit is Bernard, prins Bernard. En waar in de familie plaatst hij zichzelf? Dit is de zoon van Margriet. Helemaal goed. Kijk. Ik heb echt geen idee. Nee, sorry. En wat vind je van hem als je hem zo ziet? Op zich wel oké. Okay. Hij lijkt wat streng, maar wel een aardige man, denk ik. Dat is prins Bernard. Oh. Hij heeft wat weg van Guus Meeuwis. Komt misschien door zijn bril. Is dat niet... Zal hij een leuk compliment vinden, trouwens? Zeker, zeker. Dit is prins. Is die man met die vele panden in Amsterdam, toch? Dacht ik. Prins. Niet Friso, die is er niet meer, maar... Bernard? Nee, Bernard is die oude vent, toch? Wel. Oh, is prins Bernard? Jonge prins Bernard dan. Laurentien. Prinses Laurentien. En waar zit die in de familie? Dit is de vrouw van Constantijn. En Constantijn is? Zoon van Beatrix en broer van Alexander. Bonuspunten voor u. Zo, kijk eens. Die komt me wel bekend voor, maar ik zou zo de naam... Ik zou ook zo niet weten... En als ik zeg prinses Laurentien, wat zeg jij dan? Ja, die. Oh, het zei ook alweer, joh. Is dit niet Mabel trouwens? Ook niet? Oh, jeetje. Die ander. Wie heb je nog meer dan? Laurentien. Oh ja, Laurentien. Ja, ik wou het net zeggen, joh. Het lag op mijn lippen. De dochters, want Willem-Alexander en koningin Max hebben natuurlijk 3 dochters. Kunt u die van jong naar oud opnoemen? Ariane, Alexia en Amalia. Yes. Amalia is niet de jongste, hè? Allemaal met een A in ieder geval. Ariane of zo. Amalia en... Oh, wat erg dit. Volgorde lukt niet helemaal, maar de namen zijn... Nee. En vraag voor u meneer, hoeveel coupletten heeft het Wilhelmus? Oh my god. Ik dacht 4. Ja. Ik dacht, iets hoger nog. 5 dan. 15. Nee. Oh, nou, die hebben we nooit op school geleerd. Nee. Meestal de eerste 3 en dan was het genoeg. Ja. Kunt u de eerste zingen? Wel. In koor. Wilhelmus van
Warschauer ben ik van Duitse bloed. In vaderland getrouwen ben ik tot in den doet. En de prinsen van Nassauer ben ik. Bijna. Maar dat klonk hartstikke goed, toch? Oké. Ja, vond ik echt heel mooi. Dankjewel. Zo, nu we de kennis over het Koningshuis getest hebben in Tilburg, lijkt het me hoog tijd om Koningsdag te vieren. Ik wens jullie allemaal een hele fijne Koningsdag. Door de mevrouw op het begin is de kennis gemiddeld gezien nog niet eens zo heel erg slecht. Dus daar zijn we toch weer aardig vanaf gekomen, Tilburgers. Ten slotte wil ik jullie meenemen naar een bijzonder festival waar je mensen zoals bijvoorbeeld Roy Donders of andere levensgenieters kunt tegenkomen. Ik heb het natuurlijk over Festival van het Levenslied. Of je nou ieder jaar naar uit kijkt, omdat het een ver van je bedshow is, heel Tilburg is bekend met Festival het Levenslied. Maar wat vieren we eigenlijk met het Levenslied en wat zijn de toegevoegde waarden van het festival? Dat ga ik vandaag onderzoeken hier op Festival het Levenslied. Wij staan hier bij initiatiefnemer Paul van Loon. Paul, hoe is het Levenslied eigenlijk ontstaan? Ooit, 29 jaar geleden, hebben we bedacht van misschien is het leuk om iets voor de stad te organiseren. Dat was destijds met de juniorkamer. En toen hebben we gedacht, als we dan iets voor de stad willen doen, dan is iets wat het meest breed gedragen kan worden waarschijnlijk het Levenslied. Want wat wordt eigenlijk gevierd met het Levenslied? Leven, hè? Levenslied, weet je nog? Zeker, duidelijk. Waarom is eigenlijk het Levenslied, heeft dat zo'n toegevoegde waarde aan Tilburg? Dat is een moeilijke vraag, hè? Ja. Maar ja, ik denk dat het iets is voor heel de stad. Of je nou student bent of iemand uit een eenvoudige buurt bent of uit een duurdere buurt bent of weet ik wat. Ik denk dat dit iets is voor iedereen. Ik denk dat de toevoeging is voor heel de stad, ja. En het is gratis, dus iedereen kan het. Het is zeker weten gratis. Ja. Wat is er eigenlijk zo bijzonder aan een optreden bij het Levenslied? Ja, het Festival van het Levenslied is voor mij eigenlijk vanaf kinds af aan al een droom, want ik was zo groot en toen bestond het Festival van het Levenslied al. Ja. En toen stond ik altijd in het publiek en ik heb vroeger meegedaan met de voorrondes, ook een aantal keer gewonnen. En nu sta ik inmiddels al 7 of 8 jaar op de bühne hier en het is altijd één groot feest. Ik kom uit Tilburg, dus ik geniet er ook van als er altijd iets te doen is in Tilburg. En vooral als ik daar onderdeel van uit mag maken natuurlijk. Wat brengt jou vandaag bij Festival het Levenslied? De muziek, de sfeer, de gezelligheid gewoon. Gezelligheid, drank, leuke muziek en mijn dochter. En ja, leuke mannen. Heel veel plezier met vrienden en gezelligheid. Mooi. En wat brengt jou naar het Festival het Levenslied? Ja, ook heel veel plezier en gezelligheid. Ja, zeker. Corrie Konings. Heel gezellig toch? En wat vind je er tot nu toe van? Hartstikke leuk. Ja, we zijn nog maar net binnen, dus... Nou, genoeg tijd om nog te genieten van het optreden. Dankjewel! Wij staan nu backstage en wij mogen gewoon alle artiesten op en af zien komen. Echt heel vet. Ik sta hier vandaag bij Damien, de winnaar van Volkszanger Junior. Damien, jij gaat straks het podium op, klopt dat? Ja. En dan wat ga je dan doen? Ja, zingen. Weet je dan niet zenuwachtig voor al die mensen? Nee. Heb je al vaker voor grote mensen, voor zo'n groot publiek gezongen? Nee. Dus ik denk wel voor veel, maar niet voor zoveel, nee. Toch niet een klein beetje spannend? Nee, echt niet. Nou, vind ik echt wel knap hoor. Ik vind dit al spannend om jou te mogen interviewen. Ja. Nou, ik wens jou nog heel veel plezier vandaag. Ja, dankjewel. Nou, dat er een goede sfeer is, valt zeker niet te betwisten. Het is echt enorm mooi om te zien dat iedereen hier het leven komt vieren door middel van muziek. Volgend jaar ben ik sowieso terug. En nu terug naar de studio. Wat
Wat ben ik blij dat het mooie weer er weer aankomt en dat we nog van veel van dit soort gezellige evenementen kunnen genieten. En dat gezegd hebbende is het tijd om afscheid te nemen. Volg ons vooral op Facebook en Instagram om helemaal op de hoogte te blijven. En we sluiten natuurlijk niet af zonder onze gebabbelvraag. En daarvoor hebben we nogmaals een hoogtepunt in petto. Wat is je favoriete plek in Tilburg? Tot ziens! Ik kom zelf niet uit Tilburg, maar ik werk hier wel. En ik denk dat de favoriete plek de Piershaven is. Mijn favoriete plek uit Tilburg is de Noordstraat, daar woon ik. Vind ik een fantastische straat en je zit gewoon lekker dichtbij overal. En het is gewoon een leuke, gezellige straat. Buurtjes zijn lief, dus dat is altijd wel fijn. Hot Networks, boven de QC. Dat is mijn favoriete plek op dit moment. Mijn favoriete plek in Tilburg is hier vlak achter. We staan nu bij de foodmarket. Hierachter hebben ze een nieuwe wijk gebouwd. Daar heb ik een huisje. Daar zitten we een maand in. Dat is het mooiste plekje van Tilburg. Dus als je het nog niet hebt gezien, kom gauw kijken. Koffie staat klaar. Mijn eigen buurtje. Ja. Wat is mijn favoriete plek in Tilburg? Oh jee, ik ken Tilburg nu niet zo goed. Dan zou ik toch mijn werk zeggen, wat hier 10 meter verderop is. En dat is ons mooie T-kwadraat en het MBO Sport en Bewegen. Dat is wel mijn favoriete plekje in Tilburg. Mijn favoriete plek in Tilburg is de foodcenter Jumbo. Favoriete plek in Tilburg is de Piershaven. Ik heb niet echt een favoriete plek, want ik kom hier niet vandaan. Het enige waar ik kom is Fonties en het station.